RTV NOF Zomerradio. Sa, ik ben nog steeds wurg. Ik ben nog steeds kapot. Had je het luisteren, ben je op de bakfiets kwam. Bedankt collega's van RTV NOF. Met liefde, met liefde. Kijk, op rechts is het mijn liefde. Hast u inderdaad 13 kilometer fietst vanaf Boetenpost in een bakfiets naar hier de studio in de Westerrij. Nou, in de bakfiets, op de bakfiets. Ik moest zelf fietsen nog. Ja, want onze collega die ziet in de bakfiets, Willem Peterson. Ja, en we doen dat eigenlijk maar om één reden. Want er ben eigenlijk twee. Vorige week toen hebben we het correct al in een ijsje jet. Dus zei dus toen, ik hel je gaat wel op in de bakfiets. Dus dat wij een bakfiets regelen, kom ik in de bakfiets fietsen. Ik zeg nooit wat. Letterlijk even op mij. Ja? Maar het is 4 juli 2015. Ja? En dat betekent dat we er een hierbij kregen. Dat is het jeetje. Het is 41 hier. Ja. En waarvoor hebben we daar speciaal te gast? Nee. De Marco's. Zaterdagmiddag van 2 tot 5 Zomerradio. Ja, precies. Ja, ik heb er nou eindelijk weer. Jongen. Lekker, Zomerradio. Het is er weer voor. Het is de derde keer oprijden was Sira, hè? Ja, zeker. Ja. Even voorop stellen. Normaal hebben we altijd in lopende band alleen maar bakken met wetten wat u de loffen komt. Maar nee, deze keer het is echt helemaal goed. We hebben echt Simmer Radio. Ja, en bij jou is een nieuwe voor 100 euro. Hoppa, 100 Cash. euro. Cash rijden. En we gaan al 2 prachtige mooie aanwijzingen hebben al doen. Even voor de duidelijkheid. Skaakmat is de eerste en... Koffie. Koffie wie de tweede. Café is de tweede. Tredde, die komen nou aan het Ja, dat is... ik weet even net welke het nou de treden weer. Ja, nou wordt spannend, hè? Ja. Maar ik het echt op zich? Wie dat met de W? Ja, dat zou ik best kennen. Weten we dat nog net? Of zullen we nog even geheim houden? Rennen we eerst even tot de draaiboek. Ja, is goed. Ja, Want natuurlijk, zometeen werd hier van het blomke. Het is een prachtig mooi blomke. En dat krijgt wel zo'n prachtig mooi plekje. En het gaat op naar een stadje met de letter D. Een stadje met de letter D. Ja, nu is het nooit naar volle weinig goed. Precies. We gaan natuurlijk het hek houden sporten. Keertsen komt voorbij. Het is hier het NK Junioren in Holwert. En Jaap Cuperus, hij zit op een lemmer. Want hij is weer bij het scootjesiel. Nou, dit is een proloog gaande. En wij willen van Jaap natuurlijk weten wat dat al je brengt. Modelvliegtuigjes komen echt voorbij, letterlijk en figuurlijk. We gaan op naar Jomer Tilstra. Die had een prachtig mooi veld. En er zijn de mooiste modelvliegtuigen binnen daar. En we kregen ze al je te zien. En we kregen een prutte uitleesderoer van uw regioteam. Je kent een hele prutte hits. Die redden ze dagelijks op de radio. En Uus Ferdinand Hulsing, die redden het altijd weer op om deel wat de oorste meidjes. In de Zomerradio remix. Ik joert weer in Zomerradio. Oh, ijsko. Je mag er wel zin in, toch? Helemaal een ijsje. Marco, ja, zeker. Daar gaan ze wel zin in, hè? Hoe moeten ze net komen? Bakkerij Roelof de Jongens onderwijs. En wil u ze alles vertellen hoe zijn eigen is. En had van deze gelegenheid dan even de ijsko kar mee. Daar ik beter op fietsen kan trouwens. Maar goed, nou ja, goed. En naast een hele prutte special guest hebben we er nog een paar. Naast alle collega's die al hut in spier zijn om alles weer voor elkaar te krijgen, hebben we echt nog oren live muziek, behalve de Marco's Burgum. En dat is onze gast van Joert. Misschien shirt nog geen uitbrengen, Hans. Ja, ik zal straks even omwisselen. Ik neem het voor on. In de studio Arjan Baakman en co. En daar ben ik heel blij mee. Dus dat wordt gezellig. En op de simmer zit neemt ik nog plak. Ze stonden hier al. De Marco's. Liet je hem nog even heren, jongens. Liet je hem nog even heren. Hoppatee. 1, 2, 3 en... 3, 4... Is. Straks zit ze op de simmerzit met Joeken. Wat zei ze? Straks zit ze op de simmerzit met Joeken. Ja. Maar horen we? Het is tijd voor Zomerradio. RTV NOF Zomerradio.